Ik heb een hele mooie speech geschreven waar ik heel weinig van ga voorlezen. Waarom? Voor één reden. Ik begin in het Nederlands en ik heb een speech gekregen in het Nederlands geschreven. De eerste vraag die ik stelde, maar waarom in het Nederlands? We zijn een Bonaire, ja, maar ondernemers, de doelgroep zal grotendeels Nederlands zijn. Dat doet je nadenken. Waarom is dat zo? Is dat misschien niet iets waar we ook aan moeten werken? Een vraag die ik dan meteen aan de zaal wil stellen. Hoeveel mensen hier is hun moedertaal Nederlands? Dat is even handen in de lucht. Moedertaal Nederlands. Hoeveel mensen is hun moedertaal Papiaments? Hier in de zaal. Hoeveel mensen begrijpen Papiaments? Hoeveel mensen begrijpen Nederlands? Dus we doen het in het Nederlands niet omdat het moet, maar omdat het kan. Omdat we het kunnen. Daarom doen we het Nederlands. Iedereen begrijpt Nederlands. Daarom doen we het Nederlands. Wat wil ik daarmee ook meteen mee zeggen? Wij moeten gaan denken, niet in onze schaarste, maar in onze weelde. Wat we wel kunnen. Waar we in bekwaam zijn. Wat wij in overvloed hebben. Het is wel een wezenlijk issue in onze samenleving dat het ondernemerschap vooralsnog niet eigen is van de lokale bevolking. Vooralsnog. Ondernemerschap is niet een gegeven die naast ons staat. Die wij zien of die wij ondervinden. Of die wij ondervinden. Ondernemerschap is een state of mind. Je bent niet alleen ondernemend als je je eigen baas bent of je eigen bedrijf bent. Je kan als werknemer ergens ook zeer ondernemend zijn. Als je maar ondernemend van gedachten en van gevoel bent. De dag van ondernemer, de internationale dag van ondernemer, is het moment om stil te staan hoe wij onszelf daarin positioneren. Ben ik een ondernemer? Weet ik van aanpakken? Doe ik dat wel? Of zeg ik nou, dit is niet mijn verantwoordelijkheid, dat pakt de volgende wel. Maar dat ligt bij bureau A, bureau B, afdeling C, collega D. Of denk je van, een probleem, ik weet de oplossing, ik doe het. Dat is eigenlijk ondernemen. Zie een kans, pak hem. Zie een kans, pak hem. Het is heel belangrijk dat wij ondernemerschap stimuleren. Het gedachtegang van ondernemerschap stimuleren. Dat wij dat dagelijks, doorlopend stimuleren, beïnvloeden en steun aangeven in alle vorm dat het mogelijk is. Daarvoor zijn we ook heel blij met de komst van credits. Want credits is, zoals Dick dat aangaf, een toevoeging daaraan. Een toevoeging aan de kans bieden tot ondernemen. Maar dat is maar één onderdeel. Het echte werk ligt bij ons. Het echte werk ligt in het onderwijs. Waar wij dagelijks het gevoel en dagelijks het behoefte van het ondernemen, het willen ondernemen, moeten gaan stimuleren. Dat betekent ook dat collega-ondernemers elkaar moeten helpen. We zijn geen concurrenten, we zijn collega's. Want als het goed gaat met mijn collega, dan kan het ook wat voor mij betekenen. Want als het met hem goed gaat, dan haalt hij die visa binnen en wellicht komt er ook een stukje van de taart in mij terecht. Als wij elkaar tot de dood concurreren, gaat niemand vooruit. Dus wij hebben ook een rol om elkaar te stimuleren daarin. Bestaande ondernemers, maar ook toekomstige ondernemers daarin te stimuleren. Vanuit het bestuurscollege, vanuit de lokale overheid, zien wij ondernemerschap als de enige daadwerkelijke vorm van vooruitgang. Daarin willen wij investeren. Daarin willen wij stimuleren. Als we dat gevoel kunnen verspreiden over onze jeugd, over onze samenleving, is het gegarandeerd dat Bonaire een succes zal zijn.